Goed 150 boeren en andere belangstellenden komen juist op de vergadering aan. Deze beelden van Van Zimmer zitten haar vastkind onthoud. Elke een had ze zijn eigen ondervindings met dong. Ik dacht blijken dat er nog een soort vragen binnen over hoe je er veilig mee omgaat. Ik heb ook gehoord dat niet alleen via de longen, maar ook via de huid vergiftigd kan worden. Is dat een fabel of is dat een feit? Maar er binnen net alleen vragen, er worden ook oplossingsondroegen. Wat in mijn ogen wel een goede optie zou zijn, is natuurlijk, we hebben het constant over dat het allemaal zuurstof, lucht verdrinkt. Dus zorg dat er zuurstof en lucht bij komt. Dat we daar iets verder mee gaan doen dan het met zuurstofmaskers of wat dan ook. Maar daar een eenriedige oplossing komt de seel juist te jong net. Eén ding wordt wel duidelijk, een soort boeren onderschatten nog heel het gevaar van dong. Iedereen weet wel ongeveer wat er gebeurt. Er zijn een soort dingen die barren er en er wordt wat zo. Die een wordt wat makkelijk uitdacht en het is goed gewoon dat er over praat wordt en dat het bewustzijn van de mensen dat beter is. Ik denk dat boeren net weten wat voor gevaar het op het bedrijf hebben. Het is net alleen mijn stroom, maar heel veel jaar van mij zit ik bij ervaring. Het is gewoon een bedrijf dat je goed om teken maken van jongens, alles kun je niet meer. De familie Lemmens wil dat de regeljouwing voor het skimmaatje van dongsilo's ongepast wordt. Maar hoe? Maar zorg dat er manieren ontwikkeld worden zodat er niemand in de silo hoeft. Dat is gewoon, vind ik, het belangrijkste. Of laat hem een periode luchten. Zorg dat er een man gaat inkomt. Aan de onderkant, maar ook aan de bovenkant. Dat je lucht, dat je ventileert in die silo. Het leeft bij deze boeren, zoals ik nu ondervonden heb. En ik hoop dat ze er de nodige leer uit getroffen hebben. Wat is nu uw volgende stap? Onze volgende stap is gewoon dit volgen op de voet en de aanbevelingen bij economische zaken naar buiten gaan brengen.